Politieke debatten en persoonlijke ruzies bestaan vooral uit moddergooien. Door het gebrek aan inhoud reageren mensen op basis van emoties. Trump en Wilders worden bijvoorbeeld erg gehaat. Het is dan heel makkelijk om die populistische haat klakkeloos over te nemen. Wil je echter het niveau ontstijgen, dan zal je ook moeten onderzoeken waarom mensen ervoor kiezen anderen zwart te maken in plaats van dat ze een inhoudelijke discussie voeren. Als mensen weer eens doen alsof Trump de duivel is, dan vraag ik waarom hij dan zo slecht is. Ze komen dan aanzetten met woorden die hij gezegd zou hebben. Ze laten opiniestukken zien van journalisten. Ze luisteren naar vrouwen die zeggen dat ze aangerand zijn. Ik denk dan oké, hij is dus slecht vanwege woorden, interpretaties en beschuldigingen. Woorden die uit de context zijn gehaald en beschuldigingen die niet eens bewezen zijn. En dat is raar, want als iemand echt heel slecht is, dan kan je wel wat meer vinden dan dat. Stel dat ik je vraag waarom Adolf Hitler zo slecht was. Je komt dan niet met woorden, je komt dan met misdaden, bijvoorbeeld de Jodenvervolging. Je komt niet met vage beschuldigingen, maar met fysieke bewijzen, bijvoorbeeld de overblijfselen van de concentratiekampen. En dat is logisch, want waarom zal je kinderachtig gaan doen over woorden als je je tegenstander ook kan confronteren met zijn misdaden? Als je goed oplet herken je meestal snel een van deze twee drogredenen. 1. Je gebruikt woorden waar ik het niet mee eens ben. Dat is slecht, dus jij bent slecht. Een waardeloze drogreden. Iedereen zegt dingen die een ander slecht vindt. Iedereen scheldt. Iedereen is politiek incorrect in situaties waarin ze zich onbespied wanen. Als dit je criterium is, dan is iedereen dus slecht. 2. Je doet iets wat ik slecht vind, dus ben je slecht. Een waardeloze drogreden. Iemand slaan kan je over het algemeen als slecht beschouwen. Maar als er uit zelfverdediging gebeurt, is het weer een ander verhaal. Zonder context en het gedrag van de ander zegt een daad helemaal niks. Daarom gebruik ik als gedragswetenschapper een hele andere methode. Ik kijk of mensen eerlijk zijn over hun eigen gedrag, of hun woorden overeenkomen met hun daden en andere informatie die ik over ze heb. Dat geeft een indicatie of mensen eerlijk en integer zijn. Mensen die zelf slecht zijn, proberen namelijk hun gedrag te verbergen door allerlei bizarre constructies en onzinredeneringen. Ik begrijp dat mensen niet willen toegeven dat het enige verwijt dat ze Trump kunnen maken gebaseerd is op woorden. Wat ik niet begrijp is dat mensen teruggrijpen op ruzie, roddel, smaad en laster. Stel dat ik promotie wil maken, dan helpt het mij niet als ik mijn collega's en baas zwart ga lopen maken. Er is een veel betere methode, namelijk bewijzen dat ik zelf beter ben. Waarom zette Hillary Clinton niet gewoon een ijzersterk verhaal neer? En waarom blazen socialisten Geert Wilders niet gewoon weg met een inhoudelijke discussie? De enige reden om voor roddel en zwartmakerij te kiezen is als je zelf niks te vertellen hebt. Veel mensen ervaren het volgende dilemma. Hun tegenstander is niet echt slecht. Alles wordt zwaar overdreven om het slachtoffer in een slecht daglicht te stellen. Dat durven ze niet toe te geven. Zelf zijn ze namelijk geen haar beter en vaak zelfs nog slechter. Inhoudelijk zijn ze niet in staat om hun opvattingen te verdedigen, omdat de concrete bewijzen die tegen hen werken voor het oprapen liggen op het internet. Toch bestaat er zelfs dan nog een methode die beter werkt dan iemand zwart maken, namelijk Trump en Wilders gewoon de kans geven. Laat ze maar eens regeren en bewijzen wat ze waard zijn. Als ze echt zo slecht zijn, dan verkloten ze het en zijn ze voorgoed afgeschreven. Die kans willen ze hem niet geven. Ze zijn doodsbenauwd dat hij het goed zal doen. Het probleem dat de tegenstanders hebben is dat hun sociaaldemocratie, het socialisme, al een hele geschiedenis heeft. Politiek is een proces van eeuwen en zij hebben al tientallen jaren hun falende beleid uitgestort over de maatschappij. Nederland en Amerika zitten diep in de schulden en je kan dagelijks in de krant lezen hoe ze hebben gefaald. Trump en Wilders hebben dat probleem niet. Zij hebben nog nooit geregeerd. De kans is groot dat als zij veranderingen gaan aanbrengen, dat juist goed is voor de maatschappij. De socialisten zullen dan schoorvoetend moeten bekennen dat ze het al die tijd verkeerd hebben gehad. En dat willen ze kosten wat het kost voorkomen. Hillary Clinton bewees in een toespraak het lage niveau van de sociaaldemocratie. Trump zegt iets wat zij slecht vinden. Iemand uit hun eigen partij zegt dat hij het heeft gedaan. Dus heeft hij het gedaan. Dan stoppen de meeste mensen met denken. En dat is verkeerd. Denk goed na. Stel dat je ooit bij wijze van spreken hebt gezegd dat je iemand wel kan vermoorden en je wordt daarna door hen beschuldigd. Heb je het dan ook gedaan? Natuurlijk niet. Onthoud, als je ziet dat mensen enkel iemand omlaag halen vanwege woorden, dan liegen ze. Durf kritisch te kijken en dan zie je dat zulke mensen hun eigen slechte dingen verzwijgen, verdraaien en verbergen. Als ze al niet eerlijk kunnen zijn over zichzelf, waarom verwacht je dan wel dat ze de waarheid spreken over hun vijanden? Dit gaat niet alleen over Trump en Wilders, maar is toepasbaar in elke discussie. Let op deze kenmerken. Het gaat om mensen die snel beledigd zijn om woorden, die altijd klagen over de toon, maar nooit praten over de inhoud. Je wordt aangevallen om irrelevante details, terwijl ze over hun eigen falen zwijgen. Ze missen de context en het grote plaatje. Ze denken alleen op korte termijn.
Je wordt neergezet als de slechtste mens ter wereld, terwijl je gewoon een andere mening hebt. Ik weet dat je dit herkent. Doe er je voordeel mee. Uiteindelijk beseffen mensen dat hun bezwaren alleen maar gebaseerd zijn op haat. Wanhopig roepen ze dan maar dat ze Trump zo'n walgelijke man vinden. Ik vraag me af waarom ze hem beoordelen alsof ze met hem naar bed moeten. Kijk, als je iemand ontmoet in de kroeg, dan maakt het uit hoe hij eruit ziet en wat hij zegt. Maar politiek gezien is dat volstrekt irrelevant. Het verzet werd in de oorlog ook eerst gehaat om zijn woorden en zijn daden. Maar er zijn in deze maatschappij nu eenmaal een aantal grote problemen die snel moeten worden opgelost. Als je dan ziet dat tegenstanders helemaal geen oplossing hebben of het zelfs alleen maar erger maken, dan begrijp je ook dat het tijd wordt voor verandering.